De laatste FC Limburg van het seizoen met Kaarse Genk-coach Nicky Haaien als gast. Verder staan Marnik, Siebe en ikzelf, Matthijs, in de basis. Welkom bij FC Limburg, de podcast. Welkom Nicky Haaien in onze podcast. Heb je al eens geluisterd naar een aflevering van FC Limburg? Nee, niet onmiddellijk. Heel druk bezig geweest en als ik dan een beetje ontspanning heb, dan is het meer muziek dan podcast. Als je buiten het voetbal, dan heb je liever andere afleidingen dan voetbal? Ja, voor de minuten of die er nog zijn, wel. Voor die paar minuten. Je hebt een radioverleden, hè? Je hebt ooit een programma gehad, hè, bij STVV? Ja, dat klopt. Daar wordt Frank Boeksweet nog redelijk veel van. Dus hard op het veld, zacht op de radio. Was eigenlijk ook iets ludiek, iets fijn, omdat ik ook graag bij muziek bezig was. En op dat vlak heb ik dat toen wel gedaan. En welk soort van muziek moeten we ons daarbij inbeelden? Het was eigenlijk dubbel. Hè. Eerst, het was 2 uur. De eerste uur was meer dance-achtig en het tweede was meer op aanvraag, meer rustig. Dus een beetje naar hard op het veld. De eerste wat dancemuziek en dan zacht op de radio was gewoon op aanvraag. Oké, leuk. Je zegt het al, je hebt niet heel veel vrije tijd gehad dit seizoen. Ben je blij dat het seizoen erop zit? Want het is ook voor jou persoonlijk een lang en zwaar seizoen geweest, denk ik. Hè? Dat klopt. En het klopt ook. Het is lang geweest. We hebben er alles aan proberen te doen om zo goed mogelijk te presteren. Helaas is dat niet gelukt. En inderdaad, dan is het wel een heel lang en zwaar seizoen geweest. Omdat ik toch ook met 2 clubs gezeten heb. Zowel met Club Brugge als met Racing Genk. En goed, het is nu gewoon zaak van het kopje leeg te maken. Alle batterijen terug op te laden. En klaar te zijn voor het nieuwe seizoen dat eigenlijk voor mij vanaf vandaag start. Wat ik me dan afvraag is, die emoties, zijn die extremer als trainer dan als speler? Was dat iets makkelijker? Ging dat iets vlotter van je af als speler destijds? Hetzelfde. Ja. Ik ben sowieso iemand die heel moeilijk tegen mijn verlies kan. Dus als dat nu zowel als speler is of trainer, dat verandert eigenlijk niet. Maar ja, je leert wel beter dingen in perspectief zetten. En goed, uiteindelijk zijn er nog... Het is cliché, maar er zijn belangrijkere dingen in het leven en er zijn zwaardere dingen in het leven. En voetbal is emotie en dat moet er altijd blijven, maar uiteindelijk is het maar voetbal, maar zo bekijk ik het natuurlijk zelf niet. Je wil altijd alles winnen en het is zuur en je hebt wel een heel ontgoocheld gevoel als je die wedstrijd verliest, maar uiteindelijk moet je dat wel een plaats kunnen geven. Hoeveel uur slaap je dan na zo'n match als gisteren? Goh, moeilijk. Het is altijd terug reflecteren en nadenken en... je slaapt, je wordt weer wakker, je slaapt en ja. En was en had en als. Hè? Ja, maar goed, met als, daar denk je niet meer aan. Hè. Dus je kan het verleden toch niet meer veranderen. En het enige wat je kan doen is proberen richting die toekomst te werken en de dingen die beter kunnen, daar proberen aan te werken. Die wedstrijd van gisteren, vat die eigenlijk heel jullie seizoen samen, het net niet verhaal? Ik denk het wel. Ik denk dat het bijna 100% is. Je hebt wel een heel goede parcours afgelegd in Europa. En dat mocht zeker gezien zijn. Maar goed, de play-off 1, we hebben tot de laatste minuut of de laatste speeldag meegedaan om het te behalen. Daar is het dan net niet. Vorige week had je al het gevoel met Leuven, je moest afhankelijk zijn van iemand anders, van Standaard. Dat lukt dan net wel om in die laatste wedstrijd het laken naar je toe te trekken. En dan in die 118e minuut heb je nog het gevoel van het gaat hier lukken en dan krijg je die penalty tegen. En dan heb je echt wel het gevoel, ook naar die penaltyreeks, van het is het seizoen geweest van net niet. Die penalty, jij was ervan overtuigd, dit is geen penalty, hè? Je gaat altijd scheidsrechters hebben die ervoor fluiten. Maar je moet gewoon kijken wat er in die actie gebeurt. En dat is een voetbalgebeuren. En we hebben al vaak met die scheidsrechters samengezeten. Je moet soms ook als speler kunnen nadenken. En het is niet omdat... Mijn speler gooit zich voor die bal. Hij gaat niet richting de speler. Hij gaat lateraal om die bal af te blokken. En de speler van Gent mist zijn trap naar doel. En de bal gaat ook helemaal die andere richting uit. Ja goed, je weet ook als die speler die bal mist, die gaat in een voorwaartse beweging. Ja, en die komt op mijn speler terecht. En goed, je gaat er voor fluiten, je gaat er niet voor fluiten. Maar als je het spelbeeld bekijkt, of het voetbalbeeld, dan is het geen penalty. Ja, had daar de VAR dan nog kunnen ingrijpen? In theorie wel, maar goed, daar ga ik ook niet tussen komen. Nee, want jij bent dan, je zei het, jij bent op die sessies geweest en zo. Het blijft natuurlijk ook iets menselijk. Het is wel fluiten, niet fluiten. Het is ook niet makkelijk voor hen. Maar ja, er zijn bepaalde dingen gezegd dan, dat het niet elk contact strafschop is en zo. Dat maakt het nog harder, denk ik, om het te slikken. Hè.
Ja, maar goed, het is zoals je zegt, het blijft menselijk. En goed, maar ik ben ook altijd eerlijk. Hè. Ik heb tegen Lothar ook gezegd na de wedstrijd tegen STVV in hele moeilijke omstandigheden heeft hij echt een hele goede wedstrijd gefloten. En gisteren waren er gewoon momenten dat niet goed was. En dan moet je dat ook kunnen benoemen zonder iemand persoonlijk aan te vallen. Want uiteindelijk blijft het nog altijd een hele moeilijke job voor de scheidsrechter. En ik weet ook, we maken het hun niet makkelijker door te reageren langs de zijlijn of als speler. Langs een andere kant, zijn er regels en die worden voor de competitie altijd besproken en dan zijn er nog altijd 50-50 beslissingen en dan in het hoofd van een scheidsrechter en dan moet je ook mee kunnen omgaan. En we kunnen er toch niks meer aan veranderen. Nee, zo'n ander moment gisteren was de goal van Heijmans die dan teruggefloten wordt. Of hij fluit al voor de bal binnengaat. Is dat de grootste fout, dat hij eigenlijk al te vroeg fluit? Sowieso. Ze zeggen toch altijd, tenzij het zo opzichtig is, dat je niet anders kan dan fluiten. Maar hier wordt er gewoon een beetje gedraaid, een klein beetje lichtjes tegenhouden en dan wordt er naar het doel gekopt. Dus, maar als je dit gaat afluiten op voorhand al, dan ga je gewoon elk contact in de 16 moeten fluiten en dan ben je heel ver van huis. En is dat niet het grote probleem van het voetbal aan het worden? Als ik eens even op zaterdagavond naar Match of the Day kijk in de Premier League, ja, dan wordt hiermee gelachen. Hè? Ik bedoel, daar wordt gewoon eerst een oorlog uitgevochten, nog voor die bal voor doel is. Ja, dat klopt. En daar zie je ook dat heel weinig spelers reageren. Hè. Je weet dat je daar gewoon fysiek, meer fysiek is dan hier in België, dat ook iets meer toegelaten wordt. En soms heb je ook, als je die beelden ziet van, dit moet echt afgefloten worden. Aan de keeper. Ja, voilà. En, maar goed, hier was gewoon bijna geen contact. En er moet wel toch een bepaald evenwicht zijn. En, maar goed, het blijft altijd 50-50. Ja, je geeft de scheidsrechter altijd een reden om te fluiten. Zeg, als je die wedstrijd terug herbekijkt, zijn er dingen waarvan je zegt van, dat hadden we beter moeten doen? Ik denk bijvoorbeeld aan de tweede verlenging. Araujo, die heeft krampen en die staat tegen Sor. Die heel goed was ingevallen, vond ik. Ik vond die echt wel zijn beste invalbeurt misschien. Die vond de ruimtes altijd. En die stond er tegen... Hij had krampen. Sor is nog de friste en de snelste op het veld. En toch kwam daar geen enkele bal. Hè. Nee. En dat het 2-3 keer dat het kon. En toch hebben we het meegedeeld. Hè. We hebben aan de spelers meegedeeld van zoek die rechterkant op. Maar het is ook dingen herkennen. Ja. En dat is ook hetgeen wat we dit jaar al gezegd hebben. Spelers moeten sneller dingen herkennen. En hoe sneller dat gebeurt, ga je ook veel sneller die stappen vooruit kunnen zetten. En dat is een van de werkpunten dat wij moeten meepakken. Een ander moment was in de opbouw hadden we Adriaan veel meer kunnen gebruiken, maar had hij iets lager moeten inzakken, omdat ze toch op een bepaalde manier gingen druk zetten. En dat zijn dingen die we altijd herhalen op training. En je hebt ook het leervermogen van spelers. De ene pakt dat sneller op dan de andere. En wij willen gewoon dat iedereen heel snel kan meedenken. Hoe ben je eigenlijk aan jouw huiswerk begonnen deze week? Want uiteindelijk waren er 6 verdedigers die er niet waren. 8 spelers in totaal. Ja, dan begint een puzzel. En wat zijn dan jouw basisdingen? Een van de eerste dingen, want Sadik, wanneer was dat duidelijk dat hij niet zou kunnen spelen? 2-3 dagen daarvoor. Dus hij heeft elke dag wel geprobeerd individueel te trainen. Maar we zagen dat heel traag vooruit ging. Dus plan Zattelberger, dat rijpte al even. Dat hadden wij al op trainingen gestudeerd, ja. Ja. Want hij deed het heel goed, hè? Ja, absoluut. En ook een hele stabiele factor. En dat zagen we ook op training. Straalde heel veel rust uit, ook aan de bal. Durfde indribbelen met de bal. Dus ik heb hem ook met Oostenrijk zien doen, wel vanuit het middenveld uitzakken naar de verdediging. En dat was toen al iets dat ik in het hoofd had van, hij kan dat. En hij toonde zich daar ook een leider. En dat is ook hetgeen wat je hier meer moet inprofileren. Daar is hij ook een van de anciens, hier net iets minder. Maar goed, we hebben altijd gezegd van, het maakt niet uit hoe oud je bent of hoeveel ervaring je hebt. Je moet je gewoon durven profileren als speler. Is dat iets dat jullie naar volgend seizoen meepakken? Want er was al vaak gezegd, als hij de strijd van Bangura gaat hij op dit moment niet winnen. En er gaat de Wanamaker komt, dus er gaat op middenveld waarschijnlijk geen plaats meer zijn. Maar Zattelberger als verdediger, is dat iets dat een mogelijk is volgend jaar? Of? Dat kan. Zeker met die wedstrijd van gisteren. Maar goed, in theorie blijft hij een verdedigende middenvelder. En we moeten altijd iemand op zijn beste positie blijven uitspelen. Maar het is zoals je zegt, er is heel veel concurrentie. En wij moeten ook met de speler zelf spreken, met de club spreken, wat het beste is. Want
Het laatste wat wij doen, of willen doen, is spelers hun carrière afremmen. En dan moet je gewoon kijken wat de beste oplossing is voor alle partijen. En dat is nu vandaag en de komende dagen dat we samen zitten voor heel die kern te overlopen en te zien wat het beste is. Want polyvalente jongens, dat is ook wel handig. Kijk, Akpan, op principe ook een defensieve middenvelder. Ik heb hem al een paar keer op stages zien invallen, ook op rechtsachter. Gisteren zelfs linksachter, maar die blijft zich smijten. Hè. Veel mensen zeggen van, ja, waar bleef hij zo lang? Maar hij is veel gekwetst geweest, denk ik. Ik denk dat het zijn grootste probleem was. Hij is heel lang gekwetst geweest. Dus, en ja, dat zien mensen natuurlijk niet. En ik snap de commotie of, ik wil zelfs niet zeggen kritiek, maar dat de mensen zo denken, want ze zien niet elke dag het huis van binnen en er zijn gewoon altijd heel veel dingen die gebeuren dat zij niet weten en wij proberen altijd in eer en geweten de beste beslissing te maken voor het weekend. Maar Christian is heel lang uit geweest en heeft heel lang tijd nodig gehad om terug te komen. En dan is het sporadisch geweest met minuten bij Jong Genk en daar hebben we hem wel terug op middenveld gezet. En in het seizoen heeft hem heel vaak op rechts en op links gespeeld, dus we weten dat hij heel polyvalent is. En goed, op zich was de ploeg redelijk snel gezet voor het weekend. Want ja, dan moest zelfs Caden Pierre invallen. Hè? Een jongen die hier al 2 jaar is en waar niet zoveel vertrouwen meer was. Maar hoe krijg je zo iemand klaar dan nog voor de wedstrijd? Ja, want dat zijn jongens die komen uit enorm veel ontgoocheling. Hè? Dat is iemand die komt uit Amerika naar hier. Zou de opvolger van El moeten worden. Die zakt steeds verder weg. Komt niet meer uit Jong Genk uit. Ziet dat andere jongens bij Jong Genk wel mogen trainen. Zoals Akpan, de Wannemaker die de stap zet. Hoe probeer je die jongens toch mentaal klaar te krijgen? Want dat is gelukt. Hij geeft zelfs assisten. Ja, maar ook door korte gesprekken met die spelers te hebben. Je moet daar geen ellenlange gesprekken van maken. En elke speler moet eigenlijk de boodschap hebben van als mijn kans vandaag niet komt, gaat ze op een ander moment wel komen. En heel vaak zie je dat spelers ontgoocheld zijn en niet klaar zijn wanneer ze het moment krijgen. En dat is iets wat wij elke dag proberen te herhalen van, kijk, ja, die kans kan zomaar uit de lucht vallen. De laatste training kan iemand uitvallen en je verwacht er niet om te spelen. Je speelt wel of zelfs tijdens de opwarming. Zo heb ik mijn kans bij STVV vroeger gehad. Hè. Ik was aan het opwarmen bij de belofte. Iemand van 2 zieken. Ik word tijdens de opwarming uitgehaald en de dag start je in standaard. En dat is de boodschap die ik altijd heb meegenomen. Van spelers moeten elke dag gewoon klaar zijn en leren omgaan met ontgoochelingen. En dat was dit jaar veel te veel. Die boodschap komt dan waarschijnlijk wel beter binnen als je jezelf als voorbeeld kan geven. Hè? Ja, absoluut. En dat proberen we ook. Hè. Je probeert je ervaring mee te geven zeker aan die jonge gasten. Maar wat ik ook geleerd heb ondertussen is van je moet ook niet meer te veel naar het verleden teruggrijpen. Want de moderne generatie is ook veranderd, zijn veel mondiger geworden, zijn ongeduldiger geworden dan vroeger. En dat is misschien nog het grootste pijnpunt of werkpunt van we zijn al heel jong en toch zijn jongens die op de bank zitten en jong zijn heel ongeduldig en als ze een kans niet krijgen willen ze vertrekken. Terwijl wij vroeger, als ik dan toch terug mag, gewoon keihard op training gingen werken om de coach toch te overtuigen om te spelen. En die mentaliteit is toch een beetje gewijzigd. Dan wordt het dan uiteindelijk 1-1 en dan moet je met een lijstje beginnen, strafschoppen. Die 5, waren dat de 5 die jullie hebben aangeduid? Of zijn er nog kandidaten bijgekomen of mensen afgevallen? Of hoe zit dat precies dan? Dus er zijn jongens die sowieso al gezegd hebben, wij nemen eentje. Ja. En goed, wij hadden een lijst en die stonden daar ook op. En goed, met ook... En dat was zelfs voor de wedstrijd al afgesproken, of niet? Nee. Voor de verlengingen zagen we het lijstje al, of was dat een ander lijstje? Dat was een ander lijstje. Oké. Was dat de bedoeling? Want het kwam in beeld en de commentatoren vroegen zich af... Is het om ons in de war te brengen of om Gent in de war te brengen? Want we zagen al een lijstje. Nee, het lijstje is na de wedstrijd opgeschreven. Oké. Nee, August trapte de laatste penalty. Hoe was het met hem na de wedstrijd? Het moet toch voor hem stevig binnenkomen als jonge speler. En als Gentenaar. Hè? Is het een Gentenaar? Ja, geboren en getogen. Ja, heel ontgoocheld natuurlijk. Hè. Dus heel veel jongens hebben hem ook getroost. Maar niemand neemt hem iets kwalijk. Dus kijk... August heeft in het verleden met Jong Genk ook al penalties binnengetrapt. Dus
ja, het blijft een loterij. Hè. Mhm. En goed, Ja, hoe ga je dan van 1 naar 5? Dan denk je dan, misschien die van 17 niet als 5. Of dan juist wel, want misschien is al de beslissing al gevallen. Allee, dus de loterij ook in het vastleggen van de volgorde, je denk ik. hebt de dag daarvoor ook de penaltyreeks gezien van Arsenal. Hè. Ja. Dus Gabriel mist die ook. Dat is iemand die ook veel ervaring heeft. En die van August was beter getrapt. Ja. De palen. Ja. De palen is beter, toch? Nee, dat klopt. Maar goed, kijk, misschien had hem als derde gemist Ja, was en dat. al de rest gescoord. Dus het blijft een beetje een loterij. En kijk, wij hebben ik heb ook, ik durf hier zeggen wat er gezegd is, van kijk, wij gaan gewoon die penaltyreeks in. We weten dat het een loterij is. We gaan alle druk van ons afzetten. Je stapt gewoon op die bal af, je neemt die bal, je volgt je idee en je trapt gewoon. En alle zenuwen proberen gewoon weg te gaan. Weg te laten gaan. En ik vind, we trappen er 4 binnen en August trapt de bal naar de hoek waar hij wil trappen en Ruf pakt de juiste hoek. En goed. Ja, Luca had ook 1 keer de juiste hoek, raakt die bal en die gaat aan het dak van het doel. Dus, Ja, zo klein is het verschil. Hè? Ja, maar dat zijn ook de details die het verschil maken. En daarom, wij zullen ook niemand terechtwijzen die zijn verantwoordelijkheid neemt. Wat we net gezegd hebben, het is het seizoen van net niet. En dan is het natuurlijk jammer dat een jonge gast die bal mist, maar dat gaat hem ook sterker maken richting de toekomst. Wat zou de impact geweest zijn van een Europees ticket op jouw voorbereiding? Jullie zouden op dezelfde dag begonnen zijn. Wij zouden op dezelfde dag begonnen zijn, ja. En dan moet je na 4 weken dan een wedstrijd spelen. Een belangrijke dan. Het zal zoiets geweest zijn. Nu Dus, zijn er 6, ja. Onze voorbereiding, we hadden beide voorbereidingen uitgewerkt. Zowel zonder Europees als met Europees voetbal. Was dat het grote verschil? Zijn dat dan meer oefenmatchen waarschijnlijk? Ja. Meer oefenwedstrijden, terwijl je toch probeert 2 oefenwedstrijden voor de groep te regelen. Ga je dan 1 Europees en 1 vriendschappelijke wedstrijd spelen. En dat is dan nu niet het geval, maar goed, het reizen komt er natuurlijk bij, dus het anders inplannen, wat nu wegvalt. Maar oké, buiten het reizen was er niet zoveel anders. Kan je al iets zeggen van oefenwedstrijden of een stage bijvoorbeeld die jullie gaan doen? We zijn gewoon aan het uitkijken, dus we zijn nu de laatste hand aan het leggen aan die voorbereiding en ik wil daar ook pas over spreken als die volledig klaar is. Maar jullie gaan bijvoorbeeld ook op oefenkamp in Nederland, zoals dat? Dat gaan wij zien, dus misschien niet. Nee. Omdat in de zomer heb je dat toch niet altijd goed het is goed voor de teambuilding, maar we zijn naar andere dingen aan het kijken voor teambuilding, hoe we echt de groep echt een cohesie kunnen vormen in die groep. En wat we net gezegd hebben, minder ontgoochelingen, meer met elkaar werken, voor elkaar werken en als één geheel presteren. Daar durf je ook wel eens out of the box denken, want je hebt zo trainers die zeggen van een voorbereiding is een kamp en die match en dan een match. Maar je hebt zoiets van, we hebben hier de perfecte training, want dat is het natuurlijk wel, jullie hebben de perfecte trainingsomstandigheden. Hè? Op zich, qua velden en zo kan je niet. Ja, dat is ook. En dan moet je dat budget dat je in principe investeert in een stage, kan je gebruiken voor andere dingen. Hè? Kan je in kortere en andere en meerdere teambuilding steken. En misschien is dit wel, zoals je zegt, out of the box denken. En spelers weten ook van, het is een stage, het is dit, het is dat, het is weer. Ja. Mm-hmm. En misschien is dit wel een betere oplossing. Is het nadeel van geen Europees te spelen ook een voordeel om die voorbereiding beter te kunnen doen, om ook tijdens het seizoen meer tactisch te kunnen trainen? Dat is inderdaad het voordeel. Hè. Je kan, maar ook, ik heb gisteren ook al gezegd, hè, wij hebben heel veel potentieel in de groep. Maar er is nog altijd een verschil tussen potentieel en kwaliteit. Kwaliteit brengen is, dat doe je dagelijks en wekelijks op de wedstrijd, maar ook in midweekwedstrijden. En met potentieel heb je 1 goede wedstrijd, een minder goede wedstrijd, een goede wedstrijd. Dus je ziet dat die speler goed is, maar een topclub moet gewoon elke week opnieuw presteren. En je ziet dat heel veel jongens ook bijvoorbeeld geen Europees voetbal gewoon waren. Een opstapeling van wedstrijden. Sommige jongens hebben 17 wedstrijden meer gespeeld dan het seizoen ervoor. Ja, 17 wedstrijden is meer dan een half seizoen. Ja, dat verstop je niet zomaar. Nee. En dat zijn dingen waar we wel mee kunnen werken. En het voordeel naar volgend seizoen is dat je gewoon wedstrijd per wedstrijd, week na week, geen midweekwedstrijden buiten de beker, en dat je gewoon altijd heel fris aan die aftrap kunt komen en dan zijn er ook absoluut geen excuses mogelijk. Ja, dan is het ook een kwestie van hen, van nu alles los te laten en echt weer fris te zijn in de benen en in het hoofd. Hoe zit dat voor een coach?
Ga jij op vakantie of kan je op vakantie? We hebben natuurlijk nog schoolgaande kinderen en zo. Ja. Dat is niet Ja, de komende weken ga ik wel op vakantie. Want die knop moet ook af en toe afstaan, hè? Want anders word je... Jawel. Dus dat moet je zeker doen. Vroeger heb ik die fout wel gemaakt van constant erin te blijven, maar dan verbrand je jezelf ook op een gegeven moment of je bent niet meer 100% fris. En net zoals spelers moeten wij gewoon afkoppelen en eerst zorgen dat alles in orde is en dan afkoppelen en dan met frisse energie opnieuw terug opstarten. Net zoals de spelers. We hebben gisteren gezegd van iedereen moet een week of 2 volledig afkoppelen, met andere dingen bezig zijn. Het is ook een heel lang seizoen geweest, heel snel gestart. En tot de allerlaatste seconde van de competitie ook gespeeld, met heel veel ups en downs, met dan eigenlijk een ontgoocheling als afsluiter. Dus zij moeten dat zeker gaan afkoppelen. Maar we hebben ook wel gezegd, de dag dat we gaan opstarten, dan is het wel geen klaagtheorieën meer, geen pamperen meer. Het is keihard werken en in eerste instantie ik ben ook iemand die de fans altijd blij wil maken, keihard wil werken voor hun. En dat moeten wij als eerste uitstralen als speler, dat we die energie in dat stadion krijgen. En dat is niet altijd gebeurd dit seizoen. De theorie is inderdaad een paar weken dat voetbal loslaten. Lukt dat ook echt goed? Ja, gedeeltelijk wel. Hè. Je moet je ook met andere zaken bezighouden. Hè. De kinderen hebben ook examens, proberen daar een oogje in het zeil te houden. En zijn even een andere sport doen, tennis of padel, of gaan fitnessen, gaan lopen. Dus je hebt ook nog de huishoudelijke taken die je heel lang niet gedaan hebt. Dus je moet je gewoon met dat soort zaken bezighouden en dan is een dag eigenlijk al redelijk snel gevuld. Nicky, ga je ontspannen achter de grasmaaier? Dat kan ik helemaal, ja. Dus dat wordt ook in lijnen gedaan. Dus, Ja. Ook daar perfectionist, hè? Soms wel, dat is nu een stukje minder natuurlijk, maar eigenlijk kom ik daar nog het meeste tot rust. Ja. En maar dan blijven wel de ideeën komen ook, hè? Tegelijkertijd, al zo soms schiet er iets van... dat is ook in de auto, hè. Je denkt over veel dingen na, maar het is wel op een rustigere manier dan als je constant in de bureau of op het veld staat. De evaluatie van de kern. Je zegt van, we gaan dat is nu iets voor dit en de volgende dagen, dat je dat samen met Dimitri de Condé doet. Ja, dat klopt. Dus dat hebben we ook altijd gezegd van dag 1, na het seizoen maken we de evaluatie van alle spelers op. En maken gewoon de beste oefening om te kijken van wie wel blijft, wie we laten gaan, wie we gaan bijhalen. En het is heel logisch dat wij absoluut beter willen doen dan dit jaar. Dat is zelfs een understatement. Die boodschap hebben de spelers ook meegekregen, maar ik denk, we hebben al weken en maanden gezegd dat de standaard hoger moet. En dat geldt ook voor iedereen, dat geldt voor de spelers, voor de staf, voor iedereen en daar willen we absoluut aan meewerken. Hoe moeilijk is het dan om bepaalde knopen door te hakken, omdat je zit altijd een beetje in het moment. Als we het moment ruim zien, als we dat als play-off 2 zien, zijn daar weer spelers die aan de oppervlakte zijn gekomen. Ik zeg Meitje Yokoyama, zijn jongeren die echt wel indruk hebben gemaakt. Brugmans, Congolo, om er 2 te noemen. Dat pak je allemaal mee, maar hoe moeilijk is het om op een bepaald moment te zeggen van, ik zeg maar iets, Zattelberger, die een fantastische wedstrijd speelt op zondag en dan toch zegt van, we zien hem toch als verdediging middenvelder. De jongen wil dat zelf misschien ook. Mm-hmm. Het gaat een hele straffe puzzel zijn om te leggen. Sowieso, het gaat niet simpel worden, maar ik denk gewoon dat we daar heel rationeel naar moeten kijken. Ik denk, alle emoties er rond moet je proberen uit te sluiten en je moet gewoon kijken van welke kern gaat ons helpen volgend jaar aan sowieso Europees voetbal en liefst hoger. En dat moeten we gewoon elke keer bekijken en spelers in de weegschaal leggen. Je weet natuurlijk nooit de uitkomst op voorhand, want dan is het makkelijk, maar je probeert wel die inschatting te maken. En je weet ook al van, die spelers willen weg ook. Dat is intussen ook wel duidelijk. Als we jongens aangeven van, ik zie hier gewoon te weinig mogelijkheden. Tuurlijk, maar het is ook die gesprekken dat Dimi gehad heeft met de spelers. Hè. Dus er zijn ook heel veel, niet heel veel, maar er zijn spelers die te weinig minuten gemaakt hebben voor of wat ze gedacht hadden. Ja. En in de fase dat ze zitten van hun carrière. Ik zeg maar iets bijvoorbeeld, nee. Dat is al aangegeven. Die jongens die staan op een punt van, er moet iets komen, het komt niet in Genk. En daarom dat wij ook zeggen van, we willen altijd meedenken aan de carrière van een speler. We gaan nooit een speler tegen zijn wil hier houden. Goed, je hebt natuurlijk ook grote transfers of bedragen die moeten betaald worden, maar uiteindelijk zijn we altijd een club die willen meewerken. Maar aan de andere kant is het ook voor ons heel belangrijk dat spelers elke keer een truitje nat maken en absoluut voor die prijzen willen spelen. En
Het mag niet zijn dat, en het is te vaak benoemd geweest, dat Genk stilletjes een opleidingsclub aan het worden. Ja, Genk is geen opleidingsclub. Wij zijn een club die voor de prijzen wil spelen, trofeeën willen pakken en liefst van al ook met jonge talenten die wij op termijn kunnen doorverkopen. Maar goed, heel veel spelers zien gewoon van jaar Genk, dat is een opstap naar. Ja, wij zijn geen opleidingsclub, wij willen trofeeën winnen. Ga je bij de samenstelling van die kern, ga je dan uit van een bepaald spelsysteem, dat je een veldbezetting die je nu al in je hoofd hebt? Want je bent iemand die wel eens graag switcht en die wel eens probeert te verrassen en zo, ook in functie van de tegenstrever. Genk staat voor 4-3-3. Ja. Dus ook met 2 wingers, maar opnieuw, het is het soort profiel van spelers dat je hebt om te kunnen schakelen. En bijvoorbeeld Christian Gistrik, om nu te zeggen, hij is iemand eigenlijk die heel polyvalent en heel flexibel is op dat vlak. Dus die kan je aan de binnenkant trekken, die kan je aan de buitenkant zetten, maar in de opbouw kan dat dag en nacht verschil maken. Dus je kan heel makkelijk van 4 verdedigers naar 3 verdedigers gaan en dan zeg je, we spelen bij 3, maar eigenlijk is het met 4, maar het is gewoon heel dynamisch. En dat proberen wij er heel snel in te krijgen bij spelers. En het is wat ik straks zei, het leervermogen van de speler moet natuurlijk dat ook aankunnen. En daar zijn we elke dag mee bezig. Maar het was niet makkelijk om tijdens het seizoen in te stappen om iets wat 1,5 jaar, 2 jaar heel goed liep. Ook al was het misschien maar 1 vast patroon, maar dat liep gewoon heel goed om dat te doorbreken. En de spelers moeten dan beginnen na te denken. En dan zie je dat soms niet altijd even eenvoudig is. Maar goed, wij geven die tijd om dat te doen. Maar in voetbal heb je natuurlijk niet tijd. En zeker als je resultaten moet halen. Gaat die kern iets smaller zijn dan dit jaar, omdat er niet Europees gespeeld wordt? Dat is een vraag voor het management. Dat weet ik niet. Omdat maar je zit ook met Jong Genk natuurlijk. Hè? En hoe zie je dat? Spelers die bij jullie trainen daar spelen? Of moeten degenen die bij Jong Genk spelen allemaal bij Jong Genk trainen? Dat is ook een heel moeilijk verhaal. Hè? Kijk, we moeten gewoon zorgen dat dat één verhaal wordt. En het mogen geen 2 losse eilandjes zijn. En daar zijn we de laatste weken ook mee bezig geweest. Samen met Igor ook. Die gesprekken gehad ook met het management. Dat moet gewoon aligned zijn. Dat moet één verhaal zijn, één sterk verhaal. En op welke manier we dat invullen, is dat die jongens die bij ons meetrainen, bij Jong Genk, is dat die 1 keer meetrainen, is dat die 2 keer meetrainen, heel de week meetrainen. Daar moeten we gewoon een hele goede consensus in vinden, maar wel eentje voor heel het seizoen. En niet eentje dat deze week is het 3 dagen, deze week is het 1 dag. Ja, dan ben je gewoon pingpong aan het spelen en er moet gewoon een consistent verhaal zijn. Ja. Een kern bouwen voor volgend seizoen betekent ook nieuwe spelers halen. Heb je zoal een type speler in je hoofd dat er zeker bij moet komen volgend jaar? Ik denk, wij hebben gezegd dat alle parameters hoger moeten. Hè, dus ook op basis van intensiteit. Ik denk dat vooral eentje is die serieus hoger moet liggen. Daar liggen wij in het gemiddelde van de competitie en dat ligt ook niet. En dat is iets dat wij zeker willen vergroten. En spelers die een hogere intensiteit brengen in onze ploeg, maar ook in de competitie, is zeker een meerwaarde. Maar goed, ik ga je natuurlijk geen namen noemen. Want jullie hebben het vaak over parameters. Hè. Wat zijn dan? Hè? Je hebt gisteren gezegd van de laatste 5 matchen liggen 30% hoger dan het gemiddelde in de competitie. Gaat dat dan over spurtmeters of hoe? Het gaat in het algemeen. Het gaat van totaal afstand naar sprintmeters, naar hoe snel wil je de bal recupereren als tegenstander. Of als ploeg laat je een ploeg heel lang opbouwen voor je gaat druk zetten of wil je onmiddellijk druk zetten. Maar dat hangt natuurlijk van het profiel van de speler af. Hè. Als je iemand hebt die dat maar 5 keer op een match kan herhalen, ja, dan kan je het geen 10 keer gaan doen, want dan wordt er elke keer tussendoor gespeeld. En dat is iets waar we gewoon naar willen kijken. En eigenlijk willen we een combinatie van alle factoren hebben. Wij willen de wedstrijd kunnen domineren, zowel in balbezit als balverlies. En daar is gewoon heel veel voor nodig. En dat weten we en daar zijn we ook proberen de hele goede of perfecte puzzel in te leggen. Kan je dat zo snel keren? En heb je daar vooral dan ook een paar andere spelers voor nodig? We hebben daar sowieso andere spelers ook voor nodig, maar ook jongens die... er zijn heel veel jongens die zelfs nu op het einde van het seizoen hun maximale hebben verbroken. En dat wil ook zeggen dat je gedurende die periode, dus van begin tot seizoen tot nu, gewoon niet maximaal bent gegaan of jezelf hebt niet willen verbeteren. En die jongens willen we ook elke keer opnieuw pushen naar een nieuw maximaal. En die jongens er ook van overtuigen dat dat wel kan. Maar inderdaad, dat kost tijd. En iedereen denkt van
fysiek sterker worden. Ja, train 3 maanden met die jongens en die zijn allemaal fysiek sterker. Ja, dat is misschien 0,5%, maar niet hetgeen wat we willen bereiken. Dus dat kost natuurlijk tijd en dan is het natuurlijk aan het management en al de rest hoeveel tijd je daar wil voor geven. Zijn trouwens de geblesseerden, gaan die terug zijn bij de start van de voorbereiding? Normaal gezien wel. Dus, ook Matas Mets? Normaal gezien wel. Hij heeft contact gehad op de voet, is ook heel pijnlijk. Dus heeft die bot nog altijd aan, maar in theorie zou dat wel goed zijn. Ook al is het misschien met hier en daar individueel aanpassen. Maar normaal gezien gaat iedereen wel terug zijn. Ja, het is niet het seizoen dat Genk ervan had verwacht. En voor jou persoonlijk zal het ook niet het seizoen zijn dat je had verwacht. Kan je toch een hoogtepunt van het seizoen aanduiden? Kijk, eerst en vooral met Genk. Denk de Europese campagne dat we gespeeld hebben mag gezien worden. Zeker die 2 wedstrijden in Zagreb en dan thuis. Thuis moeilijk, maar uiteindelijk ga je wel verdiend door. Je wint dan thuis tegen Freiburg uiteindelijk de finalist. En goed, in Freiburg loopt het natuurlijk fout. En er zijn 2 momentjes dat je ziet dat de ontgoocheling daarover heerst, waardoor je die wedstrijd helemaal uit handen geeft. Dat al een heel groot werkpunt is voor volgend seizoen. Anderzijds heb je wel de thuiswedstrijden, Anderlecht, STVV, Gent, 3 play-off 1 ploegen, heb je wel gewonnen. En daar had je wel het gevoel dat je het momentum weer mee had. Maar dan heb je wel wedstrijden gehad, La Louvière, Cercle Brugge, Zulte Waregem uit, waar je de punten laat liggen. En ik denk dat het gewoon niet consistent genoeg was om daar om echt top te zijn. En goed, bij Club Brugge denk het halen van de Champions League was sowieso daar al een must. En dan denk ik wel die wedstrijd thuis tegen Barcelona, die 3-3. Ja, dat was gewoon een rollercoaster ook van emoties, maar wel eentje om in te kaderen. Ja, op zich, inderdaad. En wat je zegt, die matchen van met Genk thuis tegen de play-off 1 ploegen, dat zijn ook vaak de wedstrijden, we hebben hier vaak gezegd, nu is de trein vertrokken. Hè. Ja, het is echt een heel raar seizoen geweest. Hè. Ik heb een paar keer het woord mysterie gebruikt, denk ik, in analyses. Dus je kreeg daar gewoon kop nog staart aan. Hè. Dan denk je echt van, hier zit zoveel in. En dan plots, zoals je zegt, gaan ze even in die emotie en het lukt even niet. En die thuismatchen ook, in play-off 2. Ja, dan zie je zo'n soort van, het hoofdje, de kopje ging heel snel hangen. Hè. Dat is hetgeen dat er vooral uit moet, denk ik. Ja, zeker weten, maar dat is niet alleen in wedstrijden, maar ook op trainingen. En ook voor mij, de gunfactor mag veel hoger liggen voor een speler. Zelfs als wij scoren, zijn we bij wijze van spreken ontgoocheld dat iemand op die positie scoort. En je moet gewoon zorgen dat je 1 team bent. En ik heb het meegemaakt. Voor mij waren er 2 cruciale momenten. Dat was de wedstrijd. We hebben een hele goede stage gehad in Spanje. Daar moeten we eerlijk in zijn. Echt een hele goede basis kunnen leggen. En dan zag je dat iedereen mee was in dat verhaal. En je komt 0-1 voor op Zulte Waregem en je denkt van oké, als we dit over de streep trekken, dan kunnen we wel eens vertrokken zijn. En dan maken ze 1-1. En daar zie je al dat die kopjes opnieuw naar beneden gaat van het gaat toch weer niet zijn. Ze maken dan 2-1. En dan zie je gewoon dat alles wegvalt. Dat gewoon die ontgoocheling te groot was. En dat was voor mij echt wel een moment dat ik dacht van het zit hier dieper dan ik dacht. En zeker op mentaal vlak. En het tweede moment was dan Freiburg uit. Je komt dan 2-0 achter, je maakt 2-1. Je hebt het momentum vast om die 2-2 te maken. Iedereen had het gevoel van die 2-2 hangt eerder in de lucht dan die 3. Ja, die spelers van Freiburg, ik herinner me Daan Heijmans, die waren dus in paniek. Dus en je zag ook, dus de perstribune was vlak aan de bank. Die spelers die kwamen naar de bank gelopen, Grifo en zo. Van, het loopt fout, we zetten verkeerd druk en ze spelen ons kapot. Nee, dat klopt. Ja. Nee, maar dat klopt. En het is daarmee dat ik zeg van, wij hebben dat moment vast. En ook met die flexibiliteit in de ploeg. Hè. Dus je ziet, zij zetten zo pressing, wij komen eruit, zij willen anders pressen, wij vinden de oplossing. Ja, en dan maken wij die individuele fout, die 3-1. En op dat moment zag ik alle hoop ook verdwijnen. Mm-hmm. Ik zag het vertrouwen, ik zag alle kopjes van die spelers naar beneden gaan, maar niet alleen van de spelers, maar ook van de staf. Van, het is de fout te veel. Ja. En, het is weer vandaag. Ja, maar nee, dat is het ook. Ja. En dat krijg je er heel moeilijk uit. Nu, ook in die maanden, als dat zo diep zit, dat krijg je er niet. Het is niet alsof dat je knippert met de vingers dat weg is. Alleen, wat ze wel moeten beseffen op dat moment is, het staat 3-1. Met 1 doelpunt nog te scoren, haal je er verlengingen uit. Ja. De ontgoocheling was zo groot dat we het gewoon lieten schieten. En dat was,
dat was voor mij echt wel schrikken. Ja, je hebt dan ook Rudy Heiler erbij gehaald als mental coach. Die heeft daar ook een rol in heel dat proces. Absoluut. Dus Rudy is heel individueel bezig met spelers, maar niet alleen individueel, maar ook in collectief, maar ook in klein groepjes. En wij zijn bij trajecten opgestart met verschillende spelers, zowel met Brian, met Matte. Het gaat ook naar leiderschap, naar meer initiatief nemen, naar meer cohesie in die groep. Dat soort dingen allemaal, maar opnieuw, ja, dat kost allemaal tijd en dat is niet het traject van 2 weken, dat is op langere termijn en daar zijn gewoon heel veel gesprekken mee nodig. En alleen, het is misschien cru om te zeggen, maar eigenlijk is het jammer dat het seizoen gedaan is voor ons, omdat wij, als je de laatste wedstrijd ook ziet, van uiteindelijk in die 11 wedstrijden hebben we 1 wedstrijd verloren tegen Charleroi. Dat is 1 op 11 dat je verliest, maar je zag wel dat er terug meer energie was. Het voetbal was bij momenten goed. De efficiëntie was dan minder misschien in beide boksen, maar je zag wel een positieve lijn. En dat is de lijn die wij willen verder zetten. En goed, misschien is het wel heel goed dat vanaf 0 kan. Een goede voorbereiding hebben, 6-7 weken, echt die kopjes terug op 0. We beginnen allemaal terug met 0 punten, hetzelfde. En, in een seizoen zonder play-offs? Zonder play-offs. En daarom is het heel belangrijk dat je ook onmiddellijk mee bent. En ploegen die dit jaar Europees voetbal gaan halen. Ik heb zelf in Club Brugge gezeten. In de play-offs hebben zij heel veel kunnen rechtzetten. Ja, gaan dit jaar veel minder fouten in de competitie moeten maken. Ja, dat is ook een voordeel dat je meteen kan focussen, want elke 3 punten zijn wel degelijk 3 punten dit seizoen. Ja. We hadden het even over Rudy Heiler. Die heeft dan ook al impact dan op die voorbereiding. Zoals je zei, we willen bepaalde dingen misschien doen qua teambuilding en zo. Dat zijn ook ideeën die via hem gaan. Ja, maar wij overleggen alles. Hè. Dus het is niet Rudy en het is niet Nicky. Nee. Het is gewoon 1 staf en iedereen... zoals wij hier rond tafel zitten, zit iedereen rond tafel en iedereen mag gewoon zijn mening geven en moet puzzelstukken op de tafel leggen en daar halen we gewoon de beste stukken uit. En ene keer ga ik jouw puzzelstuk nemen, de andere keer ga ik zeggen van nee, misschien pakken we toch best dit en we proberen gewoon allemaal samen tot een heel sterk verhaal te komen. Komt daar nog iemand bij in die staf? Is dat al duidelijk? We zijn aan het kijken, ook dat gaat de komende dagen dus besproken worden. Hè. Dus kijk, we hebben ook al eens gesproken over een spitsentrainer. Dat is misschien iets dat zeker als we jonge gasten hebben, dat meegenomen kan worden. Maar opnieuw, we moeten dat gewoon heel rationeel bekijken. Wat wel goed is, wat minder goed is, wat kan verbeterd worden. En daar moeten we knopen durven doorhakken. We hebben het hier uiteraard, deze aflevering, uitsluitend over Genk. Maar zoals je rondje in de studio ziet, we praten hier over alle Limburgse ploegen. Hoe heb jij naar die seizoenen van die andere Limburgse ploegen gekeken? Bijvoorbeeld Lommel, die nu naar eerste klasse komt. Ja, voor Limburg is dat natuurlijk ideaal. Hè. Ik denk 2 derbies die erbij komen, heen en terug dan. Dat zijn altijd volle stadions. Dat is altijd heel leuk om te spelen. Liever Lommel dan bijvoorbeeld een club ergens ver weg aan de andere kant van het land. Geeft altijd iets meer spankracht. Ook voor de regio is dat heel positief. Dus dat zij dat gehaald hebben is alleen maar goed voor het Limburgs voetbal. En als trui naar het seizoen van STVV? Ja, dat spreekt voor zich. Hè. Dus ik denk dat zij die kers op de taart gezet hebben met Europees ticket. En de manier waarop ze gespeeld hebben, heel het jaar lang, is heel positief geweest. Zij verdienen een plek daar op dit moment, hoe jammer het ook voor ons is. Maar opnieuw, ja goed, de stand ligt niet. De manier waarop ze gespeeld hebben ook niet. En zij hebben dit jaar een heel fantastisch seizoen gehad. En we zullen zien hoe ze er gaan reageren met Europees voetbal erbij. Hoe kijk jij naar die Challenger Pro League aan? Als je ziet, Patro, Hassel komt er nu bij, Jong Genk. Is dat een interessante reeks ook voor jullie om eens rond te kijken ook? Van, dat er misschien wel mooie spelers zitten? Het is sowieso een interessante reeks, omdat je toch een mengeling hebt van jonge talenten en ervaren spelers. Dus je hebt spelers met heel veel ervaring die toch daar nog hun mannetje staan en je hebt dan jonge talenten. En zeker bijvoorbeeld bij clubs zoals ons, zoals Jong Genk. Als je bij ons wil spelen, moet je daar ook je mannetje kunnen staan. En dat is al de boodschap. Als je daar echt wel kan uitblinken, zal het ook makkelijker zijn om bij ons in de ploeg te geraken. En dat is iets dat we willen stimuleren. Hoe hoger wij kunnen eindigen, hoe beter natuurlijk.
Probeer je die matchen allemaal te zien? Ik probeer zeker de thuiswedstrijd ga ik live kijken, of toch de meeste. En dan, als er tijd over is, de uitwedstrijden, ofwel mijn assistenten bekijken die ook. Krijg een feedback van die wedstrijd en ofwel een samenvatting. Maar alle spelers die wel betrokken zijn bij Jong Genk, die tot Aker en Horen, worden wel bekeken. Gaan er spelers in de voorbereiding de stap ook zetten van Jong Genk naar jullie? Er gaan er sowieso zetten, dus we zijn nu namen ook nu aan het kiezen wie erbij gaan komen, maar dat is zeker het geval. Ja, want er zijn dan... je moet bijvoorbeeld de WK-gangers, die zullen iets later erbij komen. Die moet je dan vervangen. Dat zijn dan spelers die misschien heel de voorbereiding blijven. En die dan, misschien zijn erbij die zo kunnen overtuigen dat ze definitief de stap zetten. Ja, elke kans. En dat is hetgeen wat we zeggen. Elke kans die je krijgt, moet je gewoon grijpen. En als ik dan naar Club Brugge bijvoorbeeld kijk met Joaquin Sijs. Hij is iemand die de voorbereiding had meegedaan. De WK-gangers of toen met EK of Nations League, die waren later. Waardoor Joe eigenlijk speelt, doet dat goed, blijft staan. En die waar hij nu vandaag staat. Dus, en dat is elke boodschap die wij meegeven aan de speler. Van elke kans die je krijgt, moet je gewoon grijpen. En dan staat er voor mij geen leeftijd op. Ben je 16, 17, 23, 34. Ja, kwaliteit moet gewoon spelen dan. Ja, er zitten zelfs een 5-tal spelers van wie het seizoen er nog niet op zit, hè, bij Genk, hè, op het EK U17, die halve finale spelen. Ja, allemaal interessant. Er zijn een Bavoes daarbij bijvoorbeeld, hè, 16 centrale verdediger. Ja, dus Eli is ook een groot talent. Hè, dus heeft gisteren dan ook die wedstrijd gespeeld. En opnieuw, we hebben heel veel jonge misschien talenten. een Gent er kunnen bij geweest zijn, mocht hij niet op DK gezeten hebben. Dat zou gekund hebben, ja. Dus, maar goed, we hebben er ook voor gekozen om hem in die succesbeleving te laten bij de nationale ploeg. Want uiteindelijk ging hij toch niet zo snel invallen, dus dan moet je ook die afweging maken. Maar langs de andere kant denk ik wel, en we hebben nu heel vaak over het seizoen gehad dat niet geslaagd geweest is, maar langs de andere kant heb je dan gisteren wel gezien dat je fier kan zijn op die jonge talenten, dat er nog heel veel jonge talenten zitten aan te komen en dat is wel natuurlijk, dat zijn positieve elementen die je ook mee naar de toekomst kan pakken. Dus het is niet geslaagd, maar het is ook weer niet zo wit-zwart en zo negatief dan de rangschikking eigenlijk doet blijken. Nee, er zijn toch best nog wat positieve punten om mee te Ja, doen absoluut. volgend jaar. We hebben het er al over gehad, hè, dat in play-off 2, als je ziet jongens als Congolo en Brugmans, er is altijd zo, twijfel is daar het verkeerde woord, maar zo'n beetje de vraag of kunnen ze die allerlaatste stap zetten. Van zeggen van jongens, wij kunnen een sterkhouder worden, een echte basisspeler. Ja, dat zijn wel dingen die je meepakt, denk ik, hè, uit play-off 2. Sowieso. Nee, ik denk dat zij ook zich in die 11 wedstrijden getoond hebben. Hè. Luca, Josué, dus August die ook zijn minuten gemaakt heeft. Dus, maar alleen moeten we goed de balans gaan bewaren tussen ervaring en jonge talenten. Want het gevaar is natuurlijk dat hoe meer je met jonge talenten gaat spelen, hebben de ervaring niet, hebben de maturiteit niet. En dan kom je ook weer, als je op een gegeven moment 1 of 2 wedstrijden verliest naar ontgoocheling, kunnen zij die knop omdraaien of niet. En daarom is het toch heel belangrijk om die balans te bewaren tussen ervaring en jonge talenten. Ja, er is nog een speler vrijgekomen, hè? Met ervaring. Burgers gratis op te pikken. Iets voor Genk? Tuurlijk, maar ik denk dat hij andere plannen heeft dan naar Racing Genk komen. Dan zou hij bij Union gebleven zijn. Dus, maar goed, het is wel het type. Heel veel leiderschap. Winnaar, irritant, maar wel een hele aangename persoonlijkheid langs het veld. Dat zijn eigenlijk de spelers die je ook liever in je ploeg wil hebben dan tegen te spelen. Ja, lijkt me zeker het soort speler dat Genk wel had kunnen gebruiken, ook dit seizoen. Ja, dat denk ik wel, ja. Goed, ik denk dat we zo de Belgische competitie voor dit seizoen kunnen afsluiten. We gaan nog even naar de Limburgers in het buitenland. Het is er al heel kort over gegaan. Trossard heeft de Champions League finale verloren met Arsenal tegen PSG. Dat gebeurde ook via strafschoppen. Wat vonden jullie van de wedstrijd van Trossard zelf? Hij begon met een assisten. Ja, ik denk dat het een assist is waar hij zelf veel belang aan hecht. Want het is wel die manier van druk zetten. Ik kan daarmee lachen, maar het bracht wel op. Hè. Ik denk dat een coach er heel tevreden mee is met zo'n assist. Sowieso. Hij dwingt ook de tegenstander in de fout. Ze spreken nu van Marquinhos die een fout maakt met die inspeelbal. Uiteindelijk is het ook de manier dat je druk zet, dat je kort genoeg staat om die bal af te blokken. En goed,
dan leidt dat tot het doelpunt, wat natuurlijk heel leuk was voor Leandro. Ja, het is een assist in de Champions League finale, dat pakken ze hem nooit meer af. Nee, voor de rest was het voor hem ook moeilijk, denk ik, omdat PSG was gewoon beter en dominanter. En ik denk dat Leandro het best tot zijn recht komt in een ploeg die zelf dominant is. Sowieso, maar ik denk dat je nu ook wel opnieuw een wedstrijd gezien hebt van een ploeg die absoluut wou voetballen. En met PSG tegen een heel laag blok van Arsenal. En als je dan de eerste helft analyseert, dan zie je ook dat zelfs een ploeg als PSG heel veel moeite had om dat laag blok te ontregelen. En we kijken dan, als ik dan terugkijk naar onze wedstrijd bijvoorbeeld, of onze supporters die soms wel eens zich uitlaten van we spelen tegen een laag blok, we creëren weinig kansen of we komen er niet door. Nu zie je zelfs op topniveau hoe moeilijk het soms is tegen een laag blok. En moeten wij daar oplossingen en antwoorden voor vinden? Ja, natuurlijk. Maar het is niet altijd zo simpel als dat het lijkt. En ik denk dat je gewoon een heel goed voorbeeld gezien hebt in die Champions League finale, wat is om tegen een laag blok te spelen. Absoluut, klopt zeker. Trossard dan nog, moet hij altijd starten op het WK? Moet hij altijd starten, vind ik altijd zo'n... Ja, oké. Moet hij... Heeft hij plaats in die basiself? Hij zal een kans maken, maar ik denk op links, als je moet kiezen tussen Trossard en Doku, wordt het een moeilijke. En Doku naar rechts kan hij ook elders, ik bedoel, in een andere veldbezetting, misschien centraal als tweede spits, er zijn veel mogelijkheden. Hè. Dat is pas puzzelen, denk ik, als bondscoach. Dat klopt, maar anderzijds, je zegt, moet hij spelen? Ik hoop dat er 20 spelers moeten spelen, want dat betekent dat iedereen gewoon op zijn top aan het spelen is. En dat is eigenlijk de makkelijkste keuze voor een coach, want als je moet spelen, dat betekent dat iedereen gewoon op het hoogste niveau aan het spelen is. En dat je kan wisselen. En dat je kan doorwisselen. Ja. Dus liefst van al hoop ik dat je het 20 spelers kan die moeten spelen. Zeker, ja. Hoeveel er meer in vorm zijn, hoeveel te beter. Zeker op een WK. Want dat is wel zoiets... het is een heel lang seizoen geweest. We hadden het over jullie die zoveel matchen hebben gespeeld. Ja, als je kijkt, die spelers van de topclubs, is dat helemaal niet anders. Ook nog onder gigantische druk. Soms is het een beetje last man standing, hè? Op zijn, wie nog het meest fris is, het meest wil, dat hij het haalde. Absoluut, maar dit is nog next level, hè, want wij hebben nu 58 wedstrijden gespeeld, denk ik. Die spelen nog meer en die winnen nog trofeeën ook en die winnen elke wedstrijd opnieuw. En dat is iets dat de volgende stap ook moet zijn, dat je veel wedstrijden speelt, maar die ook kan blijven winnen. En dat is ook een stukje ervaring dat je wel meepakt. Ook als die spelers, zij hebben de ervaring om veel wedstrijden te spelen, om met die vermoeidheid om te kunnen. En als je dan inderdaad voldoende spelers hebt die elkaar kunnen afwisselen, dan kan je een heel sterk geheel vormen. Verwacht je mooie dingen van de Genk-spelers op het WK? Ito speelt in principe altijd. Speelt. Zaka gaat de backup zijn van Hakimi. Ja. Dus op zich denk dat de eerste twee jongens zijn. Dan hebben we nog Joris en... Kayami zit er wel dichterbij, ook denk ik dan Medina is echt een backup. Hè? Dat denk ik wel. Dus, hij moet de eerste selectie nog halen, denk ik, want dat zou vandaag of morgen, denk ik vandaag zelfs, moet dat duidelijk worden. Nee, dat klopt. Van Junia natuurlijk wel. Junia heeft in de voorbereiding en de kwalificatie ook wel zijn doelpunten gemaakt. En, hij was ook naar een beter niveau aan het komen, vond ik, in de play-offs. Nee, dat is ook zo. En Junia moet je heel individueel ook mee bezig zijn. Is iemand die heel introvert is, heel op zichzelf is. En daar moet je gewoon de nodige aandacht aan schenken. En ook gewoon het gevoel geven dat hij belangrijk is. En je zag gewoon dat Junia opnieuw aan het groeien was. Ja, want hij zei zelf ook... na de wedstrijd in Leuven van ik heb in Reims wel geleerd om meer van mijn flank af te komen. Maar je zag daar ook wel in die match dat hij dan Yokoyama opzoekt. Hè. Zij kennen elkaar dan goed en dan in de combinatie. En hij heeft wel iets in de spel. Hij is wel een killer als hij met de assist en met zijn goals. Mm-hmm. Dus iemand met statistieken, hè. Dat kan je wel gebruiken, denk ik. Hè. Sowieso, en het is die flexibiliteit dat wij bedoelen. Hè. Junia hoeft van mij niet altijd op de flank te blijven. Junia kan naar binnen komen zoals we op Leuven gedaan hebben. Alleen is er altijd een nieuwe actie daarna. En wat als we balverlies lijden, en ik ga nu niet hier in detail treden, maar er zijn bepaalde gevolgen van die positieswitch dat je doet. En andere spelers moeten mee zijn. Als Junia bijvoorbeeld naar binnen komt en we lijden balverlies, heb ik een andere taak dan enkel bijvoorbeeld op die centrale verdediger.
En dat zijn gewoon dingen die je moet kunnen intrainen, maar dat gewoon bijna niet gebeurd is, omwille van ook het Europees voetbal. En dat je gewoon, soms had je gewoon, ik denk, wanneer was het, Leuven of de week ervoor, dat je 2 dagen had. Hè. Je had recuperatie, je had activatie. Dat was tussen Standaard en Antwerpen. Ja. Dus recuperatie, activatie, wedstrijd, dus daar kan je gewoon niks doen. En met Europees voetbal juist hetzelfde. Je kan gewoon heel weinig tactisch trainen en dan is het proberen alles puntjes op de i te zetten, maar je hebt eigenlijk meer voorbereiding nodig om tot dat besluit te komen. Ja, en die voorbereiding heb je vooral nodig als je zoals jij iets wil veranderen. Hè? Ja, dat je niet in een... Je hebt ook ploegenclubs die in een bepaald ritme zitten en een bepaalde vastheid al hebben in hun spel. Maar zoals jij zegt, wij moeten stappen zetten. Ja, dan is het misschien het voordeel van het nadeel van geen Europees voetbal. Is het misschien iets groter voor jullie op dit moment dan voor een andere ploeg. Zeker. En ook nog over de Genk-spelers op het WK en ook de SCVV-spelers eigenlijk. We gaan hun prestaties op de voet volgen, samen met ook de Rode Duivels, want we gaan ook een WK-podcast opnemen deze zomer. Manik, volgens mij ben jij dan op vakantie, hè? Ja, ik ga zeker luisteren. Achterover gelegen, met een drankje en een hapje erbij. Ik zou zeggen, doe jullie best. Heerlijk. Ja, we gaan zeker ons best doen. Het zal Siba en ik in de studio zijn, maar de scherpste analyses die zullen rechtstreeks uit de VS gestuurd worden door Christophe. En we gaan elke ochtend na de wedstrijd van de Rode Duivels proberen al 's morgens vroeg een analyse op te nemen. En dan hebben we een WK-podcast. En ik weet niet... Je mag me altijd bellen, maar ik ben niet zeker dat ik oppak. Ik heb een voorgevoel dat je gewoon niet gaat oppakken. Nee, Nicky, ga je het WK een beetje volgen of denk je, even 2 weken, ik hoef geen voetbal te zien? Nee, ik ga het wel een beetje volgen. Dus die ene wedstrijd zal misschien wel interessanter zijn dan de ander. Dus het zal een beetje selectief worden. Maar, goed, misschien transfertargets? Dat kan, hè. Dat kan. Je moet altijd je ogen open houden in dat soort situaties. Maar goed, het gaat eerder selectief zijn. Selectief, ja. Snap ik ook dat een wedstrijd van Kaapverdië dan niet per se... Ja, maar ik zeg, daar kan misschien de volgende spits bij zetten. Hè? Je weet het nooit. Alleszins, dan denk ik dat we het seizoen hier kunnen afsluiten. Dankjewel, Nicky, om naar onze podcast te komen. Dankjewel, Marnik, ook voor de deskundige analyses het hele seizoen. Even graag gedaan. En dankjewel ook Siebe voor de technische ondersteuning. En vanaf volgende week is er dus de WK-special van FC Limburg. Tot dan.